Ja. Vader, dank u wel dat we vanmorgen samen mogen komen. Dat we u in dit nieuwe jaar ook mogen eren, mogen aanbidden en u groot maken. En we bidden dat we vandaag ook echt uw tegenwoordigheid mogen ervaren in alle huizen. Terwijl we deze samenkomst met elkaar hebben. We bidden uw zegen over alles wat we doen. We bidden dat u zult spreken tot onze harten. Dat we versterkt zullen worden door de kracht van de Heilige Geest. En we prijzen en loven uw naam. Dit alles vragen we in de naam van Jezus. Amen. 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 Halleluja. Laat God actief zijn vandaag. Amen. Ik zou eigenlijk graag beginnen met allemaal samen in tong bidden, 1 minuut of zo. Jullie mogen jullie microfoon unmute, open doen. En gaan we samen in tong bidden 1 minuut. Als jullie wil. Of anders gewoon in jouw hart. Ya barada sokota kira lama shinda lama. Amin, amin, amin. Ik kniel neer en beleid, u bent Heer in dit huis. Ik kniel neer en beleid, u bent Heer in dit huis. Ik kniel neer. Ik kniel neer en beleid, u bent Heer in dit huis. Ik kniel neer en beleid, u bent Heer in dit huis. U bent mijn leven, mijn liefst. Ik zoek u aan de zicht. Aan uw voeten dicht bij u. Kniel ik neer, kniel ik neer. U bent mijn leven, mijn lief. Ik zoek u aan de zicht. Aan uw voeten dicht bij u.
milik ner, milik ner, ik kniel neer en beleid, u bent Heer in dit huis. Ik kniel neer en beleid, u bent Heer in dit huis. Ik kniel neer, ik kniel neer en beleid, u bent Heer in dit huis. Ik kniel neer en beleid, u bent Heer in dit huis. U bent mijn leven, mijn lief. Ik zoek uw aangezicht. Aan uw voeten dicht bij u. Kniel ik neer, kniel ik neer. U bent mijn leven, mijn lief. Ik zoek uw aangezicht. Aan uw voeten dicht bij u. Kniel ik neer, kniel ik neer, kniel ik neer, kniel ik neer. U bent mijn leven, mijn liefst. Ik zoek uw aangezicht. Aan uw voeten dicht bij u. Kniel ik neer, kniel ik neer, kniel ik neer, kniel ik neer. Als ik opzie naar uw heiligheid, mij verbaasd over uw lieflijkheid, dan vervagen de dingen rondom mij door uw helder licht. Als ik vreugde vind heel dicht bij uw hart, als uw liefde mijn wil heeft omvat, dan vervagen de dingen rondom mij door uw helder licht. Heer, ik kan bid u. Heer, ik kan bid u. U schept mij op u te aanbieden, Heer.
Ik leef nu om u te aanbieden, Heer. Als ik opzie naar uw heiligheid, mee verbaasd over uw lieflijkheid, dan vervagen de dingen rondom mij door uw helder licht. Als ik vreugde vind heel dicht bij uw hart, als uw liefde mijn wil heeft omvat, dan vervagen de dingen rondom mij door uw helder licht. Heer, ik aanbid u. Heer, ik aanbid u. U schiep mij om u te aanbieden, Heer, ik aanbid u. Heer, ik aanbid u. Ik leef nu om u te aanbieden, Heer. Heer, ik aanbid u. Heer, ik aanbid u. Ik schiep mij om u te aanbieden, Heer. Heer, ik aanbid u. Heer, ik aanbid u. Ik leef nu om u te aanbieden, Heer. Als ik opzie naar uw heiligheid, mee verbaasd over uw lieflijkheid, dan vervagen de dingen rondom mij door uw helder licht. Als ik vreugde vind heel dicht bij uw hart, als uw liefde mijn wil heeft omvat, dan vervagen de dingen rondom mij door uw helder licht. Heer, ik aanbid u. Heer, ik aanbid u. U schiep mij om u te aanbieden, Heer. Heer, ik aanbid u. Heer,
Ik leef nu om u te aanbieden, Heer. We leven u te aanbieden, Heer. Als een Heer dat verlangt naar water, zo verlangt mijn ziel naar u. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u als een Heer. Als een Heer dat verlangt naar water, zo verlangt mijn ziel naar u. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. U alleen bent mijn hart, mijn ziel, en u alleen geef ik mij geheel. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. U alleen bent mijn kracht en u alleen kunt mijn hart vervullen. Als een hert dat verlangt naar water, zo verlangt mijn ziel naar u. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. U alleen bent mijn kracht, mijn ziel. U alleen geef ik mij geheel. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. Seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembahmu. Yesus, Yesus, kau berarti bagiku. Yesus, Yesus, kau segalanya bagiku. Kau segalanya bagiku. Kau segalanya bagiku. Yesus, Yesus, kau berarti
bagiku. Yesus, Yesus, Kau segalanya bagiku. Kau segalanya bagiku. Kau segalanya bagiku. Kau segalanya bagiku. Dank u, Heer Jezus. Je bent alles voor ons. Je bent de enige hoop voor ons leven, Heer Jezus. Je bent de licht voor ons leven, onze pad. Dankzij u, Heer Jezus. We zijn er nu. In dit nieuwe jaar 2020. We geven ons leven aan uw hand. Leid ons, Heilige Geest. Leid ons, Heer Jezus. Heer, ik kom tot u. Neem mijn hart verander mij. Als ik u ontmoet, vind ik rust bij u. Want Heer, ik heb ontdekt dat als ik aan u voel, dan ben trots en twijfel weken voor de kracht van uw liefde. Heer, ik kom tot u. Heer, ik kom tot u. Neem mijn hart verander mij. Als ik u ontmoet, vind ik rust bij u. Want Heer, ik heb ontdekt dat als ik aan u voeten ben, trots en twijfel weken voor de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat uw liefde stromen. Houd mij vast, heel dicht bij uw hart. Ik voel uw kracht en stijg op als een adem. Dan zweef ik door de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Dan zweef ik op de wind,
gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Heer, kom dichterbij, dan kan ik uw schoonheid zien en uw liefde voelen in mij. En Heer, leer mij uw wil, zodat ik u steeds dienen kan, zodat en elke dag mag leven, door de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat de liefde stromen. Houd mij vast, heel dicht bij uw hart. Ik voel uw kracht en steek op hazend adem. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat uw liefde stromen. Houd ons vast, heel dicht bij uw hart. We voelen uw kracht en stijg op als een adem. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Dank u, Heer Jezus. Dank u dat wij mogen altijd dichtbij komen bij u. Dank u dat wij altijd mogen komen heel dicht tot wij jouw hart kunnen voelen. Dank u dat wij mogen voelen hoe u ons heel lief hebt, Heer Jezus. Uw liefde die ons nieuw maken. Dank u, Heer. We zijn klaar nu. We willen uw woord horen, Heer Jezus. Leid ons, Heilige Geest, zodat wij kunnen begrijpen en goed kunnen horen wat u wil zeggen tegen ons. In de naam van Jezus.
Amin. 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 Amen. Halleluja. Vader, we vragen uw salving over onze spreker. Uw salving, uw kracht, uw openbaringen, Heer. Pengurapan-Mu, kuasa-Mu, dan pewahyuan yang daripadamu. We willen een frisse kijk hier in dit nieuwe jaar, Heer, over uw plannen in ons leven, Heer. Kami mau meletakkan di tahun yang baru ini semua rencana-rencana kami di hadapan-Mu, Tuhan. Frisse wind van de Heilige Geest. Angin yang segar, udara yang baru dari Roh Kudus. Nieuwe moed, nieuwe kracht. Semangat yang baru, kekuatan yang baru. Dank u voor uw bescherming, Heer, steeds over ons leven. Terima kasih untuk penjagaan-Mu, perlindungan-Mu atas kehidupan kami, Tuhan. Zelfs in deze moeilijke situatie, dat u ons steeds beschermt, Heer, tegen elke kwaad of ziekte. Bahkan di situasi yang sulit saat-saat ini, perlindungan-Mu tetap ada dalam hidup kami, untuk menjaga kami dari segala yang jahat. Want met uw kracht zijn we steeds meer dan overwinnaars in Christus Jezus. Dengan kuasa-Mu, kami semua ini adalah lebih dari pemenang di dalam Tuhan Yesus Kristus. We willen u alleen loven en danken voor alles. Kami hanya mau memuji, menyembah Engkau untuk segala sesuatu yang sudah Kau berikan buat kami. En dank u, Heer, dat deze bediening ook sterk mag blijven en mag groeien. Terima kasih Tuhan, biarlah pelayanan kami ini terus bertumbuh dan terus semakin menjadi kuat. We zijn zo gezegend door u dat we tot zegen mogen zijn voor vele anderen, Heer. Kami sungguh diberkati oleh Engkau Tuhan, sehingga kami menjadi berkat untuk yang lain juga. Dank u voor vriendschap. Terima kasih untuk persahabatan ini. Relaties. En onze gezinnen, Heer. Untuk setiap hubungan dan untuk setiap keluarga kami. In Jezus' machtige naam, gewassen door uw bloed. Di dalam nama Tuhan Yesus yang Maha Kuasa, dibasuh oleh darah Yesus. Zijn onze harten open, zijn onze oren open. Hati kami terbuka dan telinga kami terbuka, Tuhan. En onze ogen scherp mogen zijn in u, Heer. Dan mata kami biarlah semakin tajam melihat dalam Kau, Tuhan. In Jezus' machtige naam. Halleluja. Amen. Kuasa, ya, amin. Zo, Leo, we zijn blij om jouw stem weer te horen. En Irene, ga je gang. Kita semua senang mendengar suaramu, Pastor Irene, silahkan. Oké. Kun je me goed horen? Ja, heel goed. Oké. Ik was nog vannacht aan het lezen in de Efezebrief. Saya malam ini membaca En hoofdstuk 2 van de Efezebrief, hoofdstuk 2. Daar spreekt Paulus over de eenwording tussen Jood en Heiden. Ayatnya boleh dibuka. Ayat yang Efezus 2. Efeze 2. Efeze 2. Efesus 2. En dan lees ik, als ik dat lees, dan lees ik eigenlijk totaal van vers 14 tot en met 22. Ayat 14 sampai yang ke-22. Maar om dat nu allemaal te lezen, dat gaat veel te lang duren. Kalau dibaca semuanya akan terlalu lama. Maar in die paar versen van 14 tot 22, eigenlijk 8 versen. Dan kalau 14 sampai 22 itu ada 8 ayat.
spreekt Paulus wel 7 keer over de eenwording tussen Jood en Heiden. Ada 7 kali diucapkan. Ja, en hij noemt dus ook bijvoorbeeld dat wij geen vreemdelingen meer zijn. Disebutkan juga bahwa bukan orang asing En geen bijwoners meer zijn. dus tidak ada Alkitab, Maar wij zijn medeburgers van de heilige en huisgenoten Gods. tetapi kita adalah kawan sekerja dari Roh Kudus. Als je denkt Penduduk aan dari dunia. Medeburger. ja, als je denkt aan burgerschap, dan denk je aan deel hebben aan de nationaliteit. Kalau kita ini warga dari dunia ini, maka kita punya nasionalitas, itu kewarganegaraan. Ja, maar denk je aan huisgenoten? Juga kita contohnya teman satu rumah. Als je denkt aan huisgenoten, dan ben je eigenlijk familie. Maka orang yang tinggal dalam satu rumah itu adalah keluarga. Dus het is meer dan alleen maar dezelfde nationaliteit hebben. Jadi ini sebetulnya lebih dari hanya sebuah kewarganegaraan. Maar het is dezelfde familie zijn. Tapi ini bisa dibilang adalah keluarga. Jezus wordt op een gegeven moment onderbroken in zijn bediening. Tuhan Yesus dalam pelayanannya. En dan komen boodschappers vertellen dat zijn moeder en zijn broeders en zusters staan te wachten om met hem te spreken. Bahwa di situ ditulis bahwa saudara laki-laki, saudara perempuannya itu menanti-nantikan dia untuk berbicara. En dan zegt hij, wie is eigenlijk mijn familie? Dan Tuhan juga bilang bahwa ini semua adalah keluargaku, saudara-saudaraku. En dan wijst hij op de mensen die hij aan het onderwijzen is. Maka kita semua yang ada di bawah pengajarannya. Dan zegt hij, zij die de wil van mijn vader doen, die is mijn moeder en dat zijn mijn broers. Dia berkata bahwa siapakah ayah dan ibuku adalah mereka yang melakukan perintah Bapakku di surga. Onze relatie met God maakt ons broeders en zusters van één familie. Maka hubungan kita di dalam Tuhan itu membuat kita semua itu bersaudara. Ja, Jezus zegt op een ander moment, als Petrus zijn belijdenis heeft gegeven. Di kesempatan yang lain Tuhan berkata bahwa untuk Petrus. Ja, en Jezus zegt, wie zeggen de mensen dat ik ben? Yesus berkata, apakah engkau mengasihi orang lain lebih dari aku? En dan zegt Petrus op een gegeven moment, gij zijt de zoon van de levende God. Dan Petrus berkata bahwa hidupku itu untuk Tuhan. Ja. En dan zegt Jezus, vlees en bloed hebben u dat niet gegeven, maar mijn Vader in de hemel. Dan Tuhan Yesus berkata, bukan darah dan daging, tetapi Allah Bapa di surga yang memberikannya. Hij zei, jij bent Petrus, maar op deze Petra, op deze belijdenis, zal ik mijn gemeente bouwen. Kamu adalah Petrus, tetapi engkau adalah batu karang di mana jemaatku itu aku taruh berdiri. Ja, je ziet dus dat Jezus zegt, dit zijn mijn broers en mijn zusters. Jadi Tuhan Yesus itu berkata bahwa inilah saudara-saudaraku laki-laki dan saudara-saudaraku perempuan. En dan spreekt hij eigenlijk ook van wij zijn een familie. Jadi bahwa Tuhan itu mau menegaskan bahwa kita semua itu adalah satu keluarga. En Paulus zegt dan in Efeze 2 dat wij huisgenoten van God zijn. Dan Paulus menegaskan di dalam Efesus 2 ini bahwa kita itu adalah anggota keluarga Tuhan. Als iemand een huisgenoot is, behoort hij tot de familie.
Jadi kalau kita anggota keluarga tinggal dari satu rumah, maka kita ini disebut satu keluarga. En dan heb je bijvoorbeeld Hebreeën 12. Ditulis juga di dalam Ibrani 12. Dat spreekt over zonen en bastaards. Itu ditulis, sebentar saya buka dulu Ibrani. Hebreeën 12 spreekt over zonen en bastaards. Ayat 8, tetapi jika kamu bebas dari ganjaran. Vers 4 tot 11. Hebreeën 12 vers 4 tot 11. Kamu ada sebagai anak atau Bastard. Bastard itu apa ya? Nggak tahu bastard itu apa ya. Ja, Anak di luar nikah, anak enggak legal maksudnya. Anak haram ya. oké. Ya. Zonen zijn dus mensen die opgevoed willen worden. Jadi kita itu adalah orang-orang yang dipelihara, dibesarkan, dirawat. Ja, bastaards willen niet opgevoed worden. Kalau bastard itu anak gampang, kalau ditulis di Alkitab, itu anak yang tidak dibesarkan oleh orang tuanya. Als ik denk aan apostel Johannes, Kalau saya memikirkan Rasul Yohanes, Johannes spreekt ook in hoofdstuk 2, Johannes 2, vers 12 tot 17 over kinderen, jongelingen en vaders. di 2 Yohanes 2, Johannes 2, vers 12 tot 17. ayat 17, itu ditulis di situ, ayat 12 sampai 17. Is niet een brief? Ja. 1 Johannes is dat dan. Ja. 1 Johannes hoofdstuk 2. Oh, 1 Yohanes 2, Dus de brief van Johannes. ayat 12 sampai 17. Daar spreekt Johannes over kinderkens, Yohanes juga berbicara tentang anak-anak, jongelingen kaum muda, en vaders. dan bapak-bapak. Ja, het is een verschil van opvoeding. Ini adalah bentuk pemeliharaan yang berbeda. Het spreekt van verschillende niveaus van gehoorzaamheid. Ini membicarakan tentang level yang berbeda untuk ketaatan. We zien dus dat de gemeente een familie is. Kita berada di dalam sebuah jemaat, keluarga jemaat. En we zien ook dat de gemeente een plaats is van opvoeding. Tapi kita juga melihat bahwa di dalam jemaat itu ada beberapa bentuk pemeliharaan atau perawatan. We kunnen eigenlijk maar vanochtend 1 klein onderwerp aanraken. Kita mau di pagi ini dalam satu lingkup yang kecil. Dat is de gemeente als familie, huisgezin van God. Jadi jemaat sebagai anggota keluarga di dalam Tuhan. Het Nieuwe Testament geeft ons 14 beelden van de gemeente. Perjanjian baru memperlihatkan kepada kita 14 jemaat yang berbeda. U kent er wel een paar. Kita mengenal beberapa. De gemeente is ook een lichaam. Jemaat itu juga merupakan tubuh. De gemeente is ook een kudde. Jemaat itu juga Kudde schapen. apa ya, kudenschap? Je ziet dat er veel beelden zijn. Jadi di sini ada banyak gambaran. En elk beeld wil dus een uitleg geven. Dan gambaran ini diberikan Hoe de gemeente moet functioneren en wat de gemeente eigenlijk is. bagaimana jemaat itu harus berfungsi dan apakah jemaat itu seharusnya. Dus als we zeggen, we zijn medeburgers, Kalau kita adalah warga negara, dan behoren we tot hetzelfde koninkrijk.
maka kita berada dalam sebuah kerajaan yang sama. Zijn we huisgenoten, Kalau kita anggota keluarga, dan behoren we tot dezelfde familie. kalau kita ada di dalam satu rumah, maka kita berada di satu keluarga yang sama. Als de gemeente een familie is, Kalau jemaat itu adalah sebuah keluarga, is het ook een plaats van opgevoed worden. maka perlu dipelihara, dibesarkan, Of gecorrigeerd worden. atau dibenarkan. Veel mensen accepteren geen correctie. Banyak orang tidak mau diralat, dibenarkan. Toch moeten we ons openstellen voor elkaar om elkaar te kunnen corrigeren. Sementara kita satu dengan yang lain itu harus bisa saling menerima untuk saling dibenarkan, saling mendidik. In Titus 2 vers 11, Di dalam Titus 2 ayat 11, de brief van Paulus aan Titus, hoofdstuk 2 vers 11. ini adalah surat dari Paulus untuk Titus. Daar staat, want de genade van God is verschenen, heilbrengend aan alle mensen, om ons op te voeden. Ia mendidik kita di sini ditulis bagaimana untuk mendidik. Ja, dus de genade van God is gekomen Bahwa Tuhan itu datang en het brengt heil en genezing aan alle mensen. Tuhan membawa kesembuhan kepada semua orang. Maar het is ook gegeven om ons op te voeden. Tetapi juga memberi kepada kita sebuah pendidikan. En dan zegt datzelfde vers dat we goddeloosheid en wereldse begeerten moeten niet doen. Tetapi di sini juga dia bilang bahwa untuk orang-orang yang di dalam dunia ini yang tidak mau dididik, jangan seperti itu. Ja, er wordt hier een moeilijk woord gebruikt, verzakende. Verzakende. Dat is een moeilijk woord. Melalaikan. Jangan melalaikan, ya. Anders gezegd, nalaten, niet doen. Jangan mengabaikan asuhan, gitu ya. Maar dat we dus anders moeten zijn. Maka harus sebaliknya. Bezadigd of tevreden. Bahwa dipuaskan. Rechtvaardig zijn, eerlijk zijn. Benar, jujur. En godvruchtig zijn. Dan taat sama Tuhan. En zo moeten wij in deze wereld leven als christenen. Sebagai anak-anak Tuhan, sebagai orang Kristen, itu kita harus hidup seperti itu. Tevreden zijn. Puas. En eerlijk zijn. Jujur. En God dienen. Dan melayani Tuhan. Ja, er staat ook nog een tekst en die ga ik niet helemaal lezen. Di ayat-ayat ini saya tidak akan baca semuanya. 2 Timotheus 3. 2 Timotius 3. Vers 16 en 17. Ayat 16 dan 17. Er staat dus dat elk woord wat God heeft gegeven. Bahwa di sini dituliskan bahwa semua tulisan yang diilhamkan oleh Allah itu dibuktikan. Is gegeven om ons te onderwijzen. Untuk mengajar kita. Ons te weerleggen. Untuk menyatakan kesalahan. Te verbeteren. Untuk memperbaiki kelakuan. En ons op te voeden in gerechtigheid. Dan untuk mendidik di dalam kebenaran. Als ik geestelijk groei. Nah, kalau kita secara rohani itu bertumbuh. Dan ben ik vandaag heiliger en zuiverder dan 10 jaar geleden. Maka hari ini saya itu lebih suci, lebih rohani
daripada 10 tahun yang lalu. Elke christen moet groeien in heiligheid. Setiap orang Kristen harus bertumbuh dalam kesucian. En in de gemeente leer je dat soort dingen. Dan di dalam berjemaatlah kita belajar hal-hal itu. Ook 1 Petrus 1 spreekt over gehoorzaamheid. Di dalam 1 Petrus 1 dituliskan tentang ketaatan. We hebben door onze gehoorzaamheid onze zielen gereinigd. Tentang ketaatan ini berarti kita membersihkan jiwa kita. Gereinigd tot liefde. Disucikan, Gereinigd tot liefde. dikuduskan dan disucikan. Ja, de gemeente is dus een plaats waar je opnieuw leert leven. Nieuwe levensstijl aandoet. Jadi jemaat itu belajar suatu kehidupan yang berbeda, pola hidup yang berbeda. De gemeente is ook een plaats waar je dingen leert. Waar je bekwaam wordt gemaakt. Voorbereid. Belajar dan mempersiapkan diri untuk hal-hal yang baik. En de gemeente is een plaats om elkaar lief te hebben. Berjemaat adalah tempat di mana kita saling mengasihi. De Bijbel spreekt hier over ongeveinsde broederliefde. Alkitab menuliskan tentang ongeveinsd. Ongeveinsd itu apa, Ja. Zuiver. Huh? Zuiver. Ongewenst tidak diinginkan ya. Zuiver. Ya, Tidak murni. sesuatu yang tidak murni. Ja. Van Paulus leren we heel veel van zijn onderwijs. Paulus mengajarkan kita banyak pendidikan, cara mendidik. En hij zegt tegen de gemeente van Korinthe. Dia berkata kepada jemaat di Korintus, Jullie hebben wel veel mensen die jullie opvoeden, maar je hebt weinig vaders. kalian banyak orang-orang yang perlu diasuh, tetapi ada hanya sedikit bapak-bapak. De gemeente heeft geestelijke vaders nodig. Jadi jemaat itu membutuhkan ayah-ayah rohani Die een voorbeeld zijn voor de kinderen. yang menjadi contoh untuk anak-anak. Hij zegt, je hebt niet veel vaders. Jadi Paulus berkata kepada jemaat di Korintus, kalian ini nggak punya banyak ayah yang bisa jadi contoh. Maar ja, Paulus zegt, ik ben tenminste nog een vader voor jullie. Aku salah satunya yang menjadi ayah buat kalian. In de gemeente heb je dus leraren die helpen mensen opvoeden. Jadi di jemaat itu perlu ada guru-guru yang membantu untuk mengasuh. Maar je hebt ook geestelijke vaders nodig. Tetapi butuh juga seorang ayah rohani. Vaders aan wie je kan onderwerpen. Ayah-ayah rohani yang bisa mengatur semuanya. Ja, vaders hebben wijsheid. Karena ayah itu bisa dibilang memiliki kebijaksanaan. Vaders zijn zelf door veel moeilijkheden gegaan. Seorang ayah memiliki kesulitan untuk bisa memecahkan kesulitan. Ze kunnen je goed advies geven. Seorang ayah perlu bisa memberikan nasihat yang baik. Elke gemeente heeft tenminste 1 vader nodig. Sebuah jemaat membutuhkan paling tidak 1 orang ayah. Leiders van een gemeente hebben een functie van vaderschap. Seorang pemimpin perlu dalam sebuah jemaat memiliki fungsi sebagai seorang ayah. Dan is er nog iets anders wat ik wil zeggen. Saya mau bicara juga untuk sesuatu yang lain. Dat het heel bijbels is om tot een lokale gemeente te behoren. Bapak Alkitab mengatakan
bahwa jemaat lokal apa ya? Jemaat lokal itu Enggak. Sangat Alkitab berkata, Alkitabiah untuk menjadi bagian dari seorang jemaat. ya, yes. Paulus die groet in de Romeinenbrief. Hij groet in de brief aan de Romeinen 2 verschillende gemeenten in Rome. Paulus menuliskan surat salam, menyampaikan salam di dalam suratnya kepada jemaat di Roma. Veel mensen hebben altijd gezegd dat er in Rome maar 1 kerk was. Banyak orang berkata bahwa di Roma itu hanya ada satu gereja. Maar Paulus schrijft in Romeinen 16 Paulus menulis di dalam Roma 16 aan de kring van Aristobulus. Jemaat dari Aristobulus. Ja. En hij doet ook de groeten aan de kring van Narcissus. Dia juga menyampaikan salam kepada jemaat. Dat waren dus 2 christelijke gemeenten. Jadi paling tidak di sini ada 2 jemaat Tuhan. In de stad Rome. Di kota Roma. Paulus geeft dus de groeten aan de een en hij doet ook de groeten aan de andere gemeente. Jadi Paulus menyampaikan salam kepada jemaat yang satu, tetapi juga kepada jemaat yang lainnya. Er staat, hij doet de groeten aan degenen die tot die persoon behoren. Jadi Paulus menyampaikan salam ini kepada orang yang memimpin atau mengasuh jemaat, yang mengetuai jemaat. Het is belangrijk als Nieuw-testamentische gelovigen. Jadi penting sekali untuk perjanjian baru ini buat orang-orang percaya. Om je eigen lokale gemeente te hebben. Memiliki jemaat atau menjadi anggota jemaat. Waar je toe behoort. Dat is jouw gemeente. Di mana kamu di situ tertanam atau terdaftar gitu ya kasarannya. Dat is de plaats waar je onderwijs ontvangt. Supaya bisa menerima asuhan. Waar je gecorrigeerd wordt. Di mana kita bisa diluruskan, dibenarkan. Waar je wordt uitgedaagd. Di mana kita bisa ada yang mikirkan kita. Waar je verantwoording leert. Di mana kita belajar tentang sebuah tanggung jawab. Het zijn allemaal dingen die belangrijk zijn. Ini semua adalah hal-hal yang penting. Om geestelijk te kunnen groeien. Untuk rohani kita bisa bertumbuh dengan baik. Je ziet dus dat de gemeente een familie is. Jadi bahwa jemaat itu adalah sebuah keluarga. Waar van alles kan gebeuren in jouw persoonlijk leven. Di mana akan terjadi banyak hal di dalam kehidupan kita sebagai seseorang pribadi. Ja, de Bijbel zegt, houd uw voorgangers in ere. Alkitab juga berkata, hormatilah pemimpinmu. Zij die het woord van God tot u gesproken hebben. Bahwa dia menjadi saluran Tuhan untuk berbicara. Ja, er staat ook, let op het einde van hun wandel. Akhir dari sebuah perjalanan. En ook volg hun geloof na. Yang kita harus percayai. Dus je ziet dat ook die leiders een voorbeeldfunctie hebben. Jadi bahwa kita lihat di sini seorang pemimpin itu memiliki fungsi sebagai contoh atau teladan yang harus diikuti. Uiteindelijk moeten lokale voorgangers verantwoording afleggen. Maka seorang pemimpin ini memiliki tanggung jawab yang harus hoe ze de gemeente hebben opgevoed en hoe ze de gemeente hebben geleid. Bagaimana dia harus mengasuh jemaatnya dan membimbing jemaatnya. Paulus zegt, hij zegt hier in Thessalonicense. Paulus menuliskan di dalam surat Tesalonika. Om de mensen
te erkennen die het moeilijke werk doen. Untuk di situ dituliskan ada orang-orang yang memiliki posisi menangani pekerjaan yang sulit. Om die mensen hoog te achten. Untuk menolong orang-orang ini ada di posisi. Je ziet dat de gemeente een familie is. Di sini dilihat bahwa jemaat sebagai keluarga. Dat we eigenlijk in verbond staan met elkaar. Bahwa kita terikat, ada ikatan satu dengan yang lainnya. Dat we ook respect moeten opbrengen voor leiderschap. Bahwa kita harus memiliki penghargaan terhadap kepemimpinan. En dat we dus verantwoording hebben als leiders om een voorbeeld te zijn. Dan bahwa mereka sebagai pemimpin itu memiliki tanggung jawab untuk menjadi teladan bagi jemaat-jemaatnya. Ja, de gemeente is ook een plaats van training. Dan bahwa jemaat itu adalah tempat untuk berlatih. Er staat dus dat God heeft gegeven aan de gemeente apostelen en profeten, evangelisten en herders en leraars. Ada lima jawatan atau pekerjaan, yaitu nabi, guru, apalagi? Ja, en die mensen zijn gegeven om de heilige toe te rusten. Jadi jemaat itu diberikan untuk toerusten tot dienstbetoon. Ya. Jawatan ini untuk memenuhi, untuk melengkapi jemaat. Ya. Iya, ada 5 apa aja nanti tolong diiniin ya Om. 5 jawatan untuk melengkapi jemaat. Ya. Er wordt gesproken over toerusting. Eigenlijk opvoeding. Tutoring itu membimbing dalam mengasuh. En er wordt gesproken over vernieuwd worden in je denken. Dan di situ juga dibicara tentang cara berpikir yang baru. En dat God ook zegt dat in ieder van ons een bepaalde genade van God heeft ontvangen. Dan bahwa Tuhan juga berkata bahwa kita akan menerima anugerah kemurahan Tuhan tertentu yang akan kita terima. Genade betekent dat God bekwaamheid geeft om iets te kunnen doen. Anugerah untuk melakukan sesuatu yang Tuhan mau. Je moet geen dingen gaan doen waar je niet voor geroepen bent. Jangan melakukan sesuatu yang tidak menjadi bagianmu. Eigenlijk waarschuwt Paulus en zegt, heb geen hogere gedachten van jezelf als wie je eigenlijk bent. Paulus sudah memperingatkan bahwa jangan memikirkan hal yang terlalu tinggi tentang dirimu sendiri. We leven in een maatschappij, in een cultuur. Kita hidup di masyarakat yang berbudaya. Waar iedereen mag doen wat hij wil. Bahwa semua orang boleh melakukan apapun yang mereka mau lakukan. We mogen onze eigen beslissingen nemen. Kita boleh mengambil keputusan menurut kehendak kita. We mogen denken en spreken wat we willen. Boleh berpikir dan berbicara apapun yang kamu mau. We mogen onafhankelijk zijn. Tanpa tergantung oleh apapun juga. Eigenlijk gaat dat helemaal in tegen de gemeente van Jezus Christus. Bahwa ini sebetulnya bertentangan dengan jemaat yang dari Tuhan Yesus. In de gemeente kan ik niet doen wat ik zomaar wil doen. Di dalam jemaat Tuhan itu saya tidak bisa melakukan apa aja yang saya mau, suka-suka saya. Als ik iets wil, moet ik me onderwerpen aan de leider. Kalau saya mau melakukan sesuatu, saya perlu menjelaskannya kepada pemimpin saya. En dan moet ik zijn zegen hebben, zijn goedkeuring. Saya perlu mendapatkan persetujuan atau berkat dari pemimpin saya. In de wereld mag ik doen wat ik wil. Di dunia ini saya boleh apa aja saya lakukan suka-suka saya. Maar in het koninkrijk van God, in de gemeente, kan ik niet zomaar doen wat ik wil. Tetapi dalam jemaat Tuhan, di dalam kerajaan Tuhan, saya tidak bisa sesuka-suka saya. En heb ik de goedkeuring nodig van mijn leider.
Saya perlu mendapatkan persetujuan dari pemimpin saya. Het is een plaats van verantwoording afleggen. Ini adalah sebuah contoh tanggung jawab. Zo zie je dat er heel wat aspecten zijn. Di sini juga sebagai pembicara, Dat de gemeente een familie is waar je wordt opgevoed. bahwa itu juga mengasuh dari jemaat. En het is heel belangrijk om de mensen te onderwijzen. Ini sangat penting untuk mengajar Dat het in het koninkrijk van God anders is als in de wereld. mengajarkan bahwa jemaat Kristus itu berbeda dengan organisasi di dunia. Ja, in de wereld doe ik wat ik wil. Di dunia sistemnya sesuka-suka saya. Maar in de kerk, in de gemeente kan ik niet doen wat ik wil. Tetapi di dalam jemaat, bergereja, tidak bisa sesuka-suka saya. Moet ik de wil van God doen. Saya melakukan apa yang Tuhan mau saya lakukan. Als christen weet ik dat ik de wil van God moet doen. Sebagai orang Kristen, saya tahu bahwa saya harus melakukan apa yang Tuhan mau saya lakukan. Niet de wil van anderen, Bukan keinginan dari yang lain. niet de wil van mijzelf, Bukan keinginan saya sendiri, maar de wil van God. tetapi keinginan Tuhan. En als je de wil van God doet, Dan kalau saya melakukan keinginan Tuhan, dan kan God je gebruiken. maka Tuhan akan memakai kita. En dan kun je een zegen zijn voor anderen. Maka kita bisa menjadi berkat untuk yang lain. Dan ben je ook een voorbeeld voor anderen. Dan bahwa kita bisa menjadi contoh buat yang lain. Amen. Amin. God zegen jullie. Tuhan memberkati saudara semua. Om de gemeente te zijn van Jezus. Sebagai jemaat di dalam Tuhan Yesus Kristus. En ik bid Dan saya berdoa dat jullie mensen krijgen die gehoorzaam willen zijn. bahwa saudara mendapatkan orang-orang yang taat En die willen leren van het koninkrijk van God. dan mau belajar, ingin belajar tentang kerajaan surga. Ik bid dat God jullie mensen geeft Saya berdoa bahwa Tuhan mengirimkan orang-orang die niet hun eigen wil doen, maar de wil van God. yang mau melakukan kehendak Tuhan, bukan kehendaknya sendiri. Laten we bidden voor dit nieuwe jaar. Dan saya berdoa untuk tahun yang baru ini, Dat God de juiste mensen aan ons geeft. bahwa Tuhan mengirimkan orang-orang yang tepat. En dat ons onderwijs en investering niet voor niks is. Dan bahwa apa yang kita sudah investkan untuk mengajarkan, untuk melakukan sesuatu itu bukan hal yang sia-sia. Ik bid jullie vrede toe en een nieuwe groei. Dan bahwa saya berdoa untuk kita semua bisa semakin bertumbuh di dalam Tuhan. Dat God de juiste mensen toevoegt aan jullie kring. Dan bahwa Tuhan mengirimkan orang-orang yang tepat dalam jemaah kumpulan ini. Dat je dit komend jaar groei mag zien. Dan bahwa kita bisa melihat dengan jelas adanya pertumbuhan di tahun-tahun yang mendatang. En dat God jullie bevestigt in je bediening. Dan Tuhan mengokohkan pelayanan kalian semua. Wees de familie van God. Dalam jemaat Tuhan. Heb elkaar lief. Memiliki kasih satu dengan yang lain. Ja, heb geduld met de zwakken. Memiliki kesabaran terhadap yang lemah. En verblijd je met de sterken. Dan bersukacita dengan kekuatan Tuhan. Zodat de wil van God gaat gebeuren. Sehingga kehendak Tuhan itu yang terjadi. En het koninkrijk zichtbaar gaat worden. Dan kerajaan Tuhan itu akan nyata di tengah-tengah kita. Amen. Amin. God zegen jullie. Tuhan Yesus memberkati kita. Amen. Amen. Dank u, Leo. Terima kasih, Amen. Pak Leo. Het is mooi om te horen hoe de regering is in het Koninkrijk van God. Ja. Ya, sungguh menyenangkan, baik sekali untuk mendengarkan bagaimana sistem pemerintahan di dalam Tuhan. Gods Koninkrijk is niet wereldse Koninkrijk, inderdaad. Nee. Bahwa kerajaan surga itu tidak sama dengan kerajaan yang ada di dunia ini sistemnya. Prijs de Heer, God zegen jullie allen.